Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik mijn gelezen boeken van augustus met je bespreken. Ik heb in augustus 4 boeken gelezen en ik ga je vertellen welke boeken ik heb gelezen. Ik leg even kort uit waar het boek over gaat en ik vertel uiteindelijk of ik het boek een aanrader zou vinden of niet. Dus mocht je benieuwd zijn naar mijn gelezen boeken van augustus, zou ik gewoon even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Het eerste boek wat ik heb gelezen is het boek Wat Gevolgd. Is geschreven door Shari Low en komt uit de Mr. Right serie en dit is boek deel 3. Ik heb de 2 eerdere boeken heb ik ook al besproken in eerdere video's. Dit boek gaat dus over Carly Cooper. In het laatste deel staat ze op het punt om te verhuizen naar Los Angeles, want daar woont haar man. En ze hebben toen haar kinderen nog wat jonger was een beetje heen en weer gependeld. In de vakanties wonen ze dan in Los Angeles en eigenlijk buiten de vakanties om wonen ze in haar woonplaats. Ik weet niet meer precies waar dat was. Maar nu zijn de kinderen inmiddels oud genoeg om op eigen benen te staan, gaan studeren. En de afspraak was dat zij dan naar Los Angeles zou verhuizen, omdat haar man daar ook voor zijn werk zit. Ze heeft eigenlijk totaal geen zin in, want ze heeft heel veel moeite om afscheid te nemen van haar leven in Londen. In Londen woont ze dus. En ze gaat ook vooral haar chaotische vriendinnengroep missen en ook haar familie. En dat stemt haar toch wat treurig en daarom kijkt ze niet heel erg uit naar de verhuizing. Dan komt ineens haar tante Val weer op de proppen. En die vraagt of de meiden mee willen gaan om een ultieme bucketlist reis te maken. Carly hoeft hier niet lang over na te denken en grijpt deze kans aan. Haar tante wil deze bucketlist afwerken. Ze heeft die ooit gemaakt met een vriendin van haar die inmiddels helaas is overleden. Maar ze wil alsnog graag die bucketlist afwerken. Omdat ze ook een geheim met zich meebrengt. Maar dat wil ze eigenlijk nog niet echt delen. Ze gaan samen met haar nichtje en haar vriendin Carol en Jess aan de reis, of roadtrip eigenlijk, beginnen. En die roadtrip die gaat dwars door Amerika heen. Ze doen eigenlijk van allerlei dingen die op die bucketlist staan, maar ook soms dingen waarvan het eigenlijk een beetje gevaarlijk is, waarvan je denkt, gaat dit goed of gaat dit niet goed? Nou, ze komen best wel veel in de problemen ook. Maar eigenlijk hebben ze allemaal wel een keerpunt in hun leven waar ze mee zitten. Jess die heeft bijvoorbeeld net haar relatie verbroken omdat ze vermoedt dat haar vriend weer terug is gegaan naar zijn ex. Maar daar heeft ze eigenlijk geen bewijs voor, maar ze is nooit echt omarmd door zijn kinderen. En ze heeft dan ook de benen genomen, want dat is iets wat Jess doet. Carol die zit al een hele tijd niet heel erg lekker in haar vel, maar wil dit eigenlijk ook niet prijsgeven. Want zij heeft het perfecte leven op Instagram. Mensen omarmen haar die zeggen ik wil jouw leven. Terwijl Carol denkt ik vind mijn leven momenteel helemaal niet leuk. Ze twijfelt zelfs aan haar relatie, want daar wordt ze ook niet heel erg blij van. Carly heeft daarentegen ook nooit aan haar vriendinnen opgebiecht dat ze helemaal niet naar Los Angeles wil verhuizen. En ze vindt dat ook wel lastig, want ze weet ook dat dit niet in goede aarde zal vallen bij haar man. Dan hebben we Val en die loopt ook met een heel groot geheim rond, want haar man die is ziek. En ze denkt ook dat dit de laatste reis is die ze zou kunnen maken. Ze proberen zich dan ook allemaal even mooi voor te doen. Maar dit wordt best wel lastig, want ze merken van elkaar toch wel dat er dingen spelen, maar ze willen het eigenlijk ook niet met elkaar bespreken. Als ze dan zover in de problemen komen tijdens die reis en zelfs in de gevangenis belanden, komen eigenlijk alle geheimen op tafel. En besluiten ze ook eigenlijk stuk voor stuk of dat ze terug willen keren naar het leven dat zich achterliet. Of dat ze toch op een nieuw avontuur willen gaan. En dat maakt het best wel lastig voor hun. Ik moet wel zeggen, je bent de hele tijd nieuwsgierig naar bijvoorbeeld het geheim van Carol. Want dat komt maar niet tevoorschijn. En je wil gewoon heel graag weten wat er aan de hand is. Maar het duurt heel lang voordat je daar duidelijkheid over krijgt. En dat geldt ook voor het verhaal van Val.
Hoe ze uiteindelijk hun problemen op gaan lossen en of dat het mogelijk is, zal ik in het midden laten. Ik vond het uiteindelijk toch wel een leuke afsluiting van deze boekenreeks. Het volgende boek wat ik heb gelezen is het boek De Kleine Pottenbakkerij, geschreven door Anne Labes en komt uit de Klavertje reeks. En dit is deel 4. Dit boek gaat over Moja. En zij is geen gewone pottenbakster, maar ze is eigenlijk een kunstenaar en ze heeft een enorme passie voor haar werk in het familiebedrijf. Haar broer Aiden die is na het overlijden van hun vader eigenlijk een beetje de hoofdaangestelde geworden en die komt ineens met het wilde idee om het handwerk te gaan vervangen door een massaproductie. En dit komt omdat er wat financiële problemen zijn. Moja vindt dit eigenlijk echt een verschrikkelijk plan en ziet dit echt totaal niet zitten. Zij houdt juist van het met de hand gemaakte spullen en zij vindt het ook niet leuk als alles hetzelfde is. En ze verzet zich behoorlijk tegen deze plannen, maar ze komt er niet echt doorheen bij haar broer. Ze heeft ook nog een andere broer, die zit niet in het familiebedrijf, maar die heeft een... die is ontwerper en... die vraagt hem of ze mee wil gaan naar Busby om naar het tassenatelier te gaan. Hij heeft zoiets, dan ben je er ook even tussenuit. Het is ook een tweeling zijn hun, dus ze voelen elkaar heel goed aan. En dan kun je gewoon eens gaan nadenken over wat je nou zou willen met je leven. Ze pakt dit aanbod ook aan en ze reist dus af naar Busby en... ze merkt gelijk dat ze daar heel erg omarmd wordt door de mensen die daar wonen. Dat ze allemaal heel vriendelijk zijn en behulpzaam. En ze ontmoet ook de eigenaren van die tassenlijnen. En ze heeft gewoon gelijk een klik. Ook met de weefster, met Katie, die ook haar eigen winkeltje heeft. Het voelt allemaal heel goed. Dan komen ze terecht bij eigenlijk een heel vervallen huisje en Moja die heeft hier een soort van herinneringen aan. Want ze heeft het idee dat ze hier vroeger met haar vader eens een keer is geweest, maar ze kan het niet helemaal plaatsen. En eigenlijk heeft ze gelijk een soort van liefde voor dit huisje en ziet ze er allemaal plannen bij. Omdat het eigenlijk dat huisje ook een vervallen pottenbakkerij is, begint bij haar gelijk in haar hoofd het plan te broeien of ze daar niet een nieuw leven zou kunnen opbouwen. Omdat Busby eigenlijk in haar hart zit. En ze hoopt eigenlijk daar haar eigen droom te kunnen realiseren. Eigenlijk blijkt het al vrij snel mogelijk te zijn en krijgen ze ook hulp vanuit allerlei hoeken. Het huisje wordt gelijk helemaal schoongemaakt en ze kan daar intrekken. En haar verhuisplannen vallen niet bij iedereen in goede staat, want dat betekent natuurlijk ook dat ze het familiebedrijf zou moeten verlaten. Maar zij is toe aan die volgende stap en die stap gaat ze ook nemen. Samen met haar tackle gaat ze dan ook de stap maken en het begin is een beetje moeilijk. Helemaal omdat ze ook nog iemand eigenlijk van het werk heeft ontmoet die ze stiekem eigenlijk wel leuk vindt. In het begin had ze niet zoveel oog voor hem, maar toen ze erachter kwam dat hij haar ook wel zag zitten, vond ze hem toch ook wel leuk. En hij zou haar komen helpen met de bedrading en dat soort dingetjes, want die moesten dus allemaal opnieuw gelegd worden omdat het allemaal heel vervallen is. Ze moet daarvoor ook best wel wat spullen aanschaffen, want alles is heel erg verouderd. Er komt eigenlijk een beetje ook wat strubbeling tussen deze twee, want deze jongen heeft zijn eigen problemen. Zijn moeder is namelijk ziek en daar wil hij voor zijn. Hij weet ook niet of een relatie op afstand zou werken en of hij er klaar voor is. Voor Moja wordt het ineens allemaal eigenlijk gelijk ook heel leuk daar, omdat ze dus goed onthaald wordt. En ze heeft zelfs al een samenwerking binnen met het pottenbakken. Ze mag haar spullen kopen bij het winkeltje van Katie, kan ze daar tentoonstellen en ook nog in een hotel. Dus dat gaat eigenlijk allemaal heel erg goed en ze heeft er ook echt plezier in. Ze moest eerst ook wel even wennen aan de zoete inval, dat mensen zo bij haar binnen kunnen komen. Maar ze heeft het eigenlijk gewoon heel erg naar haar zin.
Ja, of die collega die de naam Robin heeft, uiteindelijk ja, toch een stap durft te zetten om met haar een relatie aan te gaan, blijft een beetje de grote hamvraag. En dat ga ik ook niet onthullen. Maar ja, ik heb dan gelijk in mijn hoofd, zeg maar, zo'n beeld hoe dat eruit kan zien. En het voelde allemaal heel knus aan. En ik vind deze boeken echt fantastisch. Ik weet zelf niks van pottenbakken, maar het klinkt zo gezellig allemaal dat je gewoon gelijk in zo'n verhaal zit. En dat maakt me heel erg, ja, een soort van blij, waardoor ik heel veel zin heb om deze boeken te lezen. Ik ben ook heel erg benieuwd alweer naar het volgende deel. Maar mocht je benieuwd zijn hoe het tussen Moya en Robin afloopt, zou ik zeggen, dan moet je het boek echt zelf voorlezen. Het volgende boek wat ik heb gelezen is het boek In de Schijnwerpers en is geschreven door Vy Kaeland. Dit boek gaat over Lucky. Lucky was als puber eigenlijk dolverliefd op rockster Dylan Ryder. Het is inmiddels 10 jaar later en ze is eigenlijk al een jaar zijn vriendin. Maar die tienerdroom die het eigenlijk van een relatie hebben met hem op het eerste gezicht leek, valt in de realiteit nogal tegen. Lucy, of Lucky moet ik zeggen, die heeft eigenlijk altijd wel gezongen, maar sinds het overlijden van haar vader durft ze dat niet meer. En daar heeft ze ook nog steeds hulp bij en volgt ze therapie om ja, gewoon alles een beetje een plekje te geven, want het is voor haar heel moeilijk geweest. Haar vader heeft toenertijd een bar geopend en daar is zij nog steeds wel mede-eigenaar van. Maar omdat haar vader is overleden, heeft ze een deel ook verkocht aan een van haar vriendinnen. Dylan die moet dan op tournee gaan en Lucy die, of Lucky, ik heb steeds de neiging om Lucy te zeggen. Lucky die wil niet met hem mee, want ze heeft gewoon haar eigen dingen, haar eigen werk en waar ze zelf aan moet brengen. En als voorprogramma is dan Flint Beckham geboekt. Dit is een knappe muzikant die staat aan het begin van zijn carrière. Hij is ook al een paar keer in Lucky's bar geweest en Lucky heeft al leuk met hem kunnen praten en hij heeft haar zelfs kunnen helpen om een optreden voor een kleine groep te doen. Want dat was een van de opdrachten van haar therapeut, om gewoon eens voor een kleine groep te gaan zingen. Wonder boven wonder ging dat uiteindelijk goed, omdat Flynn iets toepaste wat haar vader altijd deed, waardoor ze eigenlijk alleen nog maar naar hem hoefde te kijken. Dus er is gewoon een hele grote chemie tussen Lucky en Flynn en die is eigenlijk al vanaf het begin af aan heel intens. Als Dylan dan toch heeft geregeld dat Lucky mee op tournee gaat, wordt dit allemaal best wel bemoeilijkt. Want Flynn is nu ook even vervanger van een van de bandleden, omdat een van de jongens is uitgevallen en ze toch een bandlid extra nodig hadden. Hoe langer deze tour alleen duurt, hoe meer ze voor elkaar beginnen te vallen. Maar Dylan wil Lucky absoluut niet laten gaan. En voor Flynn staat niet alleen de liefde, maar ook zijn toekomst op het spel. Want als dit misgaat en Dylan zou hem helemaal zwart maken, ja, loopt dit voor hem niet helemaal goed af. Overigens is het wel zo dat de fans helemaal weg zijn van Flynn. En Dylan kan dit heel erg moeilijk handelen en wordt hier een beetje jaloers op. Ja, uiteindelijk, er gebeurt zoveel en Dylan die vraagt Lucky dan zelfs nog ook nog een keertje ten huwelijk. En Lucky weet niet zo goed wat ze hiermee moet, want ze weet eigenlijk niet wat ze met haar gevoelens aan moet. Dan wordt Flynn ook nog eens uit de band gezet door Dylan, want hij heeft er geen zin meer in, omdat hij al lang door heeft dat Flynn en Lucky elkaar wel leuk vinden. Maar de grote vraag eigenlijk van dit boek is of dat Flynn en Lucky uiteindelijk voor elkaar durven te kiezen, of dat Lucky toch bij Dylan zal blijven. Ik vond het wel weer een heel erg leuk boek. Ik moet wel zeggen, je bent, omdat je niet in de muziekwereld zit of met de tournees, moet je daar zelf een beetje ook de dingen bij bedenken dan voor je gevoel. Maar uiteindelijk ben ik toch wel blij dat ik het boek gelezen heb, omdat ik de boeken van Vy Kaeland gewoon altijd heel erg mooi vind. Het laatste boek wat ik heb gelezen is het boek Zon in de sinaasappelboomgaard en komt uit de Kunstdromen-serie. Dit is boek deel 2 en is geschreven door Manuela Inusa.
Dit boek gaat over Lucinda. De beste tijd van het jaar is eindelijk weer aangebroken, want zoals elk jaar in juli komen haar drie vriendinnen op bezoek bij haar sinaasappelboerderij. En dit noemen ze dan ook de sinaasappeldagen. Lucinda is echter wel bang dat dit wel eens een van de laatste keren zou zijn, want ze is eigenlijk een beetje in de financiële problemen geraakt. Omdat het water in Californië heel erg duur is geworden en ze ook niet meer elke boom van water kan voorzien. En ze heeft zelfs haar plukkers al moeten ontslaan en ze weet niet of ze het nog met haar hulp die ze nog wel heeft kan redden. Op de planning van de sinaasappeldagen staan eigenlijk sinaasappels plukken, genieten van de zon, herinneringen ophalen en praten over het leven en de liefde. Lucinda heeft wel een leuke jongen ontmoet, Jona, en dat is een kruidenier uit een naburige stad. En Lucinda zou eigenlijk wel meer willen dan alleen een beetje met hem flirten. Uiteindelijk durft Lucinda ook wel aan haar vriendinnen Rosemarie, Jennifer en Michelle te onthullen dat ze in de problemen zit en dat ze niet weet of dat er hierna nog sinaasappeldagen zullen komen op deze boerderij. De vriendinnen kennen elkaar echt al van vroeger, vanaf kinds af aan. En ze hebben samen ook heel wat meegemaakt, want de zus van Lucinda die is vermoord. En dat heeft altijd nog een hele diepe impact op hun gehad. Maar ze hebben gelukkig altijd contact gehouden. Ondanks dat ze allemaal een andere richting op zijn gegaan. Rosemarie die is bijvoorbeeld de wereld ingegaan van de films. Ze is een succesvolle actrice en ze is dan ook blij dat ze bij haar vriendinnen haarzelf kan zijn. Ze wordt ook wel Roos Steen genoemd en heel veel mensen die willen dus altijd heel erg veel van haar natuurlijk. Ze is gelukkig getrouwd en heeft ook een kindje. Jennifer die is inmiddels succesvol advocaat. En ze heeft een soort van knipperlichtrelatie met een man, omdat ze zich eigenlijk niet helemaal durft te binden. En ze legt dan ook altijd erop, ik ben altijd druk. Michelle die heeft echter een minder rooskleurig leven, want ze is getrouwd en heeft wel twee kinderen, maar haar huwelijk loopt niet van een leien dakje. De vriendinnen hebben eigenlijk allemaal ook wel een geheim voor elkaar, maar ze willen dat toch ook weer niet aan elkaar onthullen, want ze willen dat eigenlijk allemaal een beetje voor hunzelf houden. En dat maakt het toch allemaal wel een beetje lastig. Als Lucinda dan toch wel haar geheim heeft verteld, komen de vriendinnen ineens met allemaal goede ideeën, waardoor Lucinda de boerderij weer zou kunnen redden. Ze krijgt zelfs een lening van een van haar vriendinnen aangeboden, maar in eerste instantie wil ze hier niks van weten, want ze wil het eigenlijk allemaal graag zelf doen. Maar haar hart zou ook breken als ze de sinaasappelboerderij zou moeten verlaten. Er gebeuren echt een heleboel spannende dingen in dit boek, wat ik gewoon ook niet ga onthullen, want het heeft ineens zo'n spannende wending gekregen waar ik zelf helemaal niet op had gerekend. Ik ga ook niet vertellen wat de vriendinnen stuk voor stuk aan geheimen met zich meedragen. En uiteraard ga ik ook niet onthullen of dat het Lucinda zal lukken om de boerderij te redden. Daar zou je het boek echt zelf voor moeten lezen. Ik vond het wel een heel erg mooi boekwerk. Ik vind Manuela Inusa echt een goede schrijfster die leuke boeken maakt. En ik werd ook wel weer heel erg blij van dit boek. Dan waren dit mijn gelezen boeken van augustus. Ik ben eigenlijk benieuwd of jij al eens van deze boeken hebt gelezen. Of dat je naar aanleiding van mijn samenvattingen denkt misschien... Ik zou benieuwd zijn naar een van deze boeken. Laat het zeker eventjes weten in de comments. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om naar deze video te kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje met mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, er staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je een melding zodra er een nieuwe video online verschijnt. En hoef je niks meer te missen. Vond je deze video leuk, doe dan zeker even je duimpje omhoog. Ik wil je voor nu in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken en ik hoop je bij een volgende video weer te mogen zien. Doeg!